De boeren reizen hier 6 weken lang de wraad roen op kosten van de Nuffield-organisatie. Joet is Friesland ombar. Nuffield is een internationale organisatie die beurzen uitreikt om vernijende boeren om haar verder te ontwikkelen. Een van hen is Marten Dijkstra van Oudenboom. Hij verneemt dat zijn internationale collega's vernuiveren binnen hoe de kritiek die boeren hier krijgen. Zoals in Ierland, zoals in Australië, daar hebben boeren toch op hand droeg. Want ze zwaar voor de voedselproductie. Ja, en ze zijn toch verrast hoe de negatieve publiciteit voor de Nederlandse boeren. Larkin Allen uit Ierland vindt het knap hoe efficiënt de boeren hier werken. Maar hij kent ook de fosfaatprobleem en de kritiek op de gevolgen van het landschap. Toch is hij vooral onder de indruk van de inventiviteit van de boeren hier. They're willing to diversify their business into something different and try something new. We're here on Martin Dijkstra's farm. He's got so many different income streams and operations, that he's a really diversified business. He's not just reliant on milk. And I think that's something that Irish farmers could certainly learn a lot from, to be more open to new ideas and open to doing things differently. 6 weken lang zien hoe de collega's het doggen in bijgelijks Chili, Amerika, Canada en Italië. Het is meer dan een prachtige reis. Het smiet ook wat op. De kennis die ik opdoe, het netwerk wat ik opbouw, dat doe ik denk mooi op mijn eigen bedrijf. En dat zullen horen mensen, daar komt pers bouwen. Op die manier verspreid ik het. Het heeft een beetje van jou terug, jou die kennis terug. En dat straalt de hele Nuffield-organisatie uit.